Wist ik even net wat ik zeg? Waarom een beer op Schiermonnikoog? Beer boeloe, boeloe de beer. Wat oh wat, beleven we deze keer. Virus. Beer Boeloe rint door de tuin met een tennisracket. Hij liet het heel wat van doel te wezen. Correct. Zo zit het. Dat, ik zal Sipke eens uit zijn wijn heljen, want die zit de hele dag maar achter zijn computer en soms doog net vanzelf. We zullen een spultje tennisje. Dat is goed voor een beer en voor een stikkelbaar naar volle meter. Maar als er bij Sipke zijn wijn aankomt, Akelige rotting. Hé? Verdorie. Nou had ik alweer een verschrikkelijk virus. Bah! jet er uitroepen. Oh, Beer Boeloe schrikt je slim van. oh, Sipke is net zo gauw lelijk. Dat moet wel heel wat onder haar wezen. Oh, een virus. Een virus? Maar dat is immers een ziekte. Liek als griep of zo. Oh, Beer Boeloe is schrokken van wat Sipke de raap. Kist begrijpen. ja, een virus. Maar dan is Sipke misschien wel heel ziek. En komt er daarom net meer uit zijn wijn. Oh, maar dat is vreselijk. Gauw rint er naar Ulbe zijn been. Ach, Beer Boeloe, zag ik. Oh, sis het dus, jongen. Wat is er onderhand? Zaait Ulbe als een Beer Boeloe zucht. Last van obstipatie of pinideer? Nou, jongen, sis het maar. Beer Boeloe met slokken. Nee, Ulbe. Ik ging op die de dinges. Nee, het is Sipke. Hij had een slim virus. Een virus? Waar is de patiënt? Soms kan tegen besmettelijk wezen. Het is in alle gevallen beter dat er in een huis blijft, hè? In quarantaine, zei je het soms. Nou, ik kan er dadelijk wel even zinnen. Eerst mijn tas even pakken. Beer Boeloe is al voort. Oh, vreselijk. Besmettelijk. Slim ziek. Een virus. In quarantaine. Oh, dinges. Oh, Jannie, wat moeten wij doen? Dadelijk zijn wij het, hè? Nou ja, soms is nergens goed voor vanzelf. Maar ja, waar zult ze dat wij het al hebben, of net? Ja, ik voel mij nog net ziek. Daar is Kekeltje de hin. Oh, pak, wat nou weer, Boeloe? Oh, pak, jongen, wat zocht eruit? Is er wat? Oh, pak. Kekeltje. Ik ben slim ziek. Bedoel ik. Een virus van Sipke. Vreselijk. Hoe ben je er al heen? Oh, wat moeten wij doen? Oh, Ja. En of Kekeltje de rie op wit? Mooi maar waar afwacht je. pak.